Hola amigos en welkom bij een nieuwe Game Through hier op All The Games. Ik ben Roy, aangenaam, en als je me nog niet kent, ik ben een hele rare jongen en ik bouw hier in The Sims 3 een heel leuk hotel. Welkom bij een nieuwe aflevering daarvan. Dit is aflevering, weet ik veel, nummero 27, 26, weet ik veel. We zijn al heel lang bezig met dit hotel, maar we zijn bijna ermee klaar. En het is mooi, het is leuk en het is echt geweldig. En jullie vinden het ook heel erg leuk, dus als je er vandaag weer heel erg veel zin in hebt, doe dan zeker eventjes een duimpje omhoog op deze video. En dan gaan we meteen beginnen verder met het bouwen van dit hotel. Oké, ik heb de vorige aflevering van de reacties nog niet gelezen op dit moment. En die zal ik in de volgende aflevering weer even behandelen. Vandaag gaan wij deze hotelkamer afmaken. Afmaken. We gaan ermee beginnen, want er is nog helemaal niks. Dus wij gaan hier een kamer van maken. In deze kamer wil ik een vierpersoonskamer. Dat heb ik me zomaar even bedacht. Want dat leek me echt heel erg leuk om als challenge dat hierin te passen. En dat lijkt me moeilijk. Want kijk, hier is het ook gelukt. Of nee, dit is zelfs een driepersoons. En deze is best wel ruim. Een ruime kamer. Maar deze kamer wordt een beetje een budgetkamer voor een vierpersoons. Dus dat gaat misschien wel helemaal goed komen. Weet je wat? Ik ga eerst even niezen. Nou ja, niezen. Ik moet niezen, ik voel me aankomen. Oh my damn, dat was lekker. Dat was fijn, weet je. Heb je ook wel eens dat er een nies zo vast zit en denk je van, ga eruit, klootzak. Oh, sorry, dat mag ik niet zeggen. Nou ja, dat heb ik soms wel eens. Dus dat was wel fijn dat even mijn nies eruit kon. Oké, even zien. Zou deze bedden hier passen? Ja, alleen dan wil ik hem zo. Alleen dat kan niet, want dan hangt het er buiten. Dus dan moeten we het zo doen, maar dat lukt ook niet, want dan hangt het hier buiten. Dus dat betekent dat ik de bedden zo moet plaatsen. En die komen dan hier terecht. Ik hoop dat dat lukt. Hij zit nu bij de buren erin. Al vind ik wel dat je dat niet ziet. Dus we houden hem zo. En deze die schuiven we hierin. Zo, er zat weer even een boertje vast. Waarom heb ik dat altijd? Mag ik dat vragen? Weet je, ik ben heel luchtig. Roy, meen je dit nou? Noem je nou zelf even luchtig? Ja, ik weet niet waarom. Oké, badkamer wordt heel smal. Heel smal. Vind ik heel erg lelijk. Maar op een, we kunnen niet op een andere manier het erin krijgen. Dus we moeten het zo doen. Dus hier komt een bad. En ja, het wordt allemaal een beetje naast elkaar allemaal gezet. Want anders past het natuurlijk allemaal niet. En ik wil wel die bedden erin hebben. Ook al zijn dat wel denk ik de grootste bedden die er eigenlijk zijn. Ik vind ze mooi omdat ze van die kastjes hebben. Zou het zo kunnen? Oh, dan is het helemaal bij de buren. Nee, dat is niet mooi. Weet je wat? Misschien moet ik eigenlijk, omdat we toch niet zoveel ruimte hebben, eigenlijk gewoon normale bedden doen. De bedden die we hier hebben. Jullie vinden trouwens echt dit beddengoed heel erg lelijk. Ik weet het, maar weet je, we moeten er maar mee doen. Weet je, het is de Sims. En ik ga het niet helemaal aanpassen omdat het een gekke kleur heeft. Weet je, we moeten er maar gewoon mee dealen. Deze komt zo te staan. En deze zo. Want dan kan je wel nog aan beide kanten kan je erin. Het gaat best wel lukken eigenlijk, denk ik. Het gaat best wel lukken. We hebben hier... Hier kan een tv hangen. Dus dan kan je met z'n vieren naar die tv kijken. Oh, die is best wel leuk, deze klok. Weet je, die klok komt hier terecht. Vind ik wel leuk. Leuk ding. Een leuk, lekker ding. Wij gaan even hier een tv ophangen. Weet je, daar betaal je wel voor. Of nou ja, betaal je wel voor. Ik bedoel, het is wel natuurlijk een luxe tv. Dus je kan ook betalen voor een minder luxe tv. Maar ja, dan... Ja, hoe zeg ik dat? Dan betaal je minder. Maar nu, weet je... Nee, dit is gewoon een standaard tv. Volgens mij heeft elke kamer die. Dus het is gewoon een hip hotel. Oké. En ik kreeg heel veel reacties ook op het feit dat ik... Zeg maar uit ging rekenen hoeveel geld het zou kosten. Allemaal die kamers. En jullie vonden dat hilarisch. Dus dat vond ik wel heel erg leuk om te lezen. Even zien. Ik wil toch denk ik deze kast hier. Want weet je waarom? Dat ga ik jullie even nu uitleggen. Als ik dit zo doe. Dan is die mooi weggewerkt. En dan. Nou, misschien is het wel te groot eigenlijk voor deze kamer. Weet je, ik ga het jullie helemaal niet uitleggen. Want we gaan het niet meer doen. Oh, wat erg. Weet je, we hebben gewoon zo'n kastje nodig. Dat is veel kleiner. Dat is veel beter voor hier. Ook al zijn ze wel met z'n vieren, hè. Daar moeten we aan denken, hè. Ja, ja. Ik ga even de kast pakken van de suite.
Want ik vind die wel heel erg mooi. Deze die we vorige keer hebben geplaatst. Oeps, even zien. Hier zo. Dan gaan we deze kast hier plaatsen. Die vind ik wel echt heel erg mooi ervoor. Voor daarbij. En dan hangen we daar een mooie leuke spiegel daarboven. Deze natuurlijk. Dat is echt een beetje de spiegel van het hotel. Dus weet je, als je hier dan één keer bent geweest, zeg dan... Haha, wat leuke spiegels. En dan kom je een keertje later en zo van... Oh my god, ik heb zo erg die spiegels gemist. Oké, dat zou ik niet zeggen, maar... Weet je, misschien heb je wel sommige mensen die dat doen. Wat is dit voor leuks? Ik heb geen idee wat het is. Oké. Wat is dit? Ja, ik had het in de vorige aflevering had ik het ook al vast. Ik weet niet wat het is. Je kan er van alles mee doen. Gewoon een plankie. Het is een drie-eenheid muurdecoratie. Jantje. Mijn krant. Wat een woord. Weet je, ik zet hier gewoon twee mooie witte flesjes bij. Hartstikke mooi. Rotsen? Nee, dat hoef ik niet. Ik ben er zelf al rot. Grappig Roy, je bent zo funny. Oké. Deze kamer... Wow, oké. Er kwam even een nostalgie moment naar boven. Voor mij. Vroeger sliep ik altijd in een hotel in Gran Canaria. Dat heette Rio Waikiki. Dat is er nu niet meer, helaas. Vind ik heel erg jammer, want ik kwam daar jaren. Heb ik zelfs nog in gevlogd zelfs. Maar nu kom ik er niet meer. Maar dan hadden ze ook altijd fruit op de kamer. Volgens mij was dat omdat wij elk jaar in dat hotel kwamen. En echt elk personeel van dat hotel die kende ons. En dat was zo grappig. En het was echt iedereen kende ons. En ze zeiden van, ah, je bent weer gegroeid, Roy. Je bent weer gegroeid. In het Spaans of zo, ik weet niet. Maar ze deden altijd zo. Bambino. Weet ik veel. Zoiets. In die trant. Ik weet niet meer precies wat ze zeiden, maar zoiets. Kijk nou, wat leuk. Oh, die moeten we leuk in ergens leuk hebben nog, hoor. Die moeten we ergens even hebben. Oké. Ik wil hier nog een leuke plant. Want weet je, we hebben wat zuurstof nodig in het leven. We gaan een plantje neerzetten. Zo, hupthee. Deze plant hebben we echt, volgens mij, 30 keer of al meer in dit hotel staan. Holy shit, echt veel te veel. Oké, ik vond dit patroontje... Of nee, welke was dat ook alweer? Waar had ik die? Oh, in deze kamer. Ik vond dit patroontje heel erg leuk. Dus ik wil dat deze ook hier doen. Want die vind ik wel... Ja, ik weet niet. Ik vind hem heel mooi. Ik wil hem niet in de hele kamer doen. Ik wil gewoon een witte muur voor de rest. Zo. En ja, dat is al helemaal best. En de vloer... Ja, we hebben hier dit... Wel het goedkoopst. We hebben het over heel de vloer, over heel de verdieping, dus we moeten dat ook zo laten. Ik hang nog wat lampjes op. Hebben we hier lampjes? Ja. Kijk nou, wat schattig. Hartstikke mooie lampjes, zo. Ik doe er hier ook wel eentje. Vind ik niet mooi staan eigenlijk zo. Dus we doen het niet. Weet je wat, we doen het gewoon niet. Ik zet deze toch in de hoek, denk ik. Ik vind dit, ja, kijk, zo is het veel, veel duidelijker, weet je. Dan moet je maar een beetje kruipen. Toch? Am I right? Ja, am I right. Oké, ik vind het zo wel best. Weet je, dan doen we het toch wel zo. Is dat zo gek nu? Nou, weet je, dan moet je me even kruipen. Nee, ik vond eigenlijk wat we net hadden veel leuker staan. Nou, dan doen we maar een beetje zo, hoor. Stel dat je zeikert. Daarmee bedoel ik de bedden, hè? En weet je, anders schuiven ze het maar lekker zelf op. Ik doe verder niks meer. Hun eigen ding. Ik doe het niet meer. Oké. Even kijken. Ik wil deze hier nog meer hebben. Dit zijn wel andere lampjes dan die we hebben in de... Hoe heet het nou? In de andere kamers. Die wandlampen. Maar weet je... Soms moet je maar andere dingen hebben. Dus zo'n moment is het vandaag ook. Oké, we hebben een deur. Hier wil ik een kapstok. Ik weet dan nog steeds niet of we een kapstok hebben. Volgens mij heb ik die vorige keer ook gezocht. En dan kon ik het ook niet vinden. Ik zocht gewoon een kapstok. Maar die hebben ze volgens mij niet. Maar weet je, we gaan vandaag proberen. Zo Roy, ben je een beetje moe? Nou, ik heb het heel erg druk op dit moment. Ik heb het heel druk, maar ook heel druk met school. Echt enorm druk. Ik heb presentaties. Ik heb elke week presentaties. En die presentaties zijn niet zoals die jij misschien op school hebt. Zo van, heel erg leuk. Mijn spreekbeurt gaat over konijnen. Zoiets bijvoorbeeld. Daarmee pest ik je niet. Ik heb dat zelf ook vroeger gedaan. Freaking leuk. Adorable. Ik hou van konijnen. Ik had vroeger een konijn. Genaamd
snuitje. Wat een snuffie en snuitje. Ja. Waar had ik het over? Ik weet nu al niet meer waar ik het over had, hè. Oh, wat erg is dat. Jeetje, ik had het er net nog over. Nou ja. Waar had ik het nou over? Oh, over school. Ik had het over school. Ja, ik heb het super druk. En het zijn presentaties. En bij die presentaties moet je niet bijvoorbeeld denken aan zo'n spreekbeurt. Maar meer aan het feit dat ik allemaal producten moet maken. Dus niet make-up of zo. Maar bijvoorbeeld, weet ik veel. Stel, je moet... Ja, ik heb hier even geen voorbeeld. Oké, een geurkaars. Kijk, zien jullie deze geurkaars? Zien jullie deze verpakking? Stel, zoiets moet je maken. En zulke dingen doe ik wel... zulke dingen doe ik constant. Niet van geurkaars natuurlijk. Dat zou ik wel willen. Maar nu moet ik bijvoorbeeld een boekje maken voor alle basisscholen in Rotterdam. Dus als jij daar, als je op school zit in Rotterdam, op de basisschool... of jou, misschien jouw zusje of broertje of neefje, nichtje... dan kan je misschien binnenkort ook een boekje krijgen voor een sponsorloop. Genaamd de Daniel de Hoed Basisschool Challenge. En daar werk ik op dit moment aan. Dus dat is iets voor een kankerfonds. En daar maak ik een boekje voor met illustraties, met plaatjes dus. En daar ben ik heel erg lang mee bezig. En daarvoor had ik ook een andere opdracht, wat echt enorm was. Met een boekje, dat heb ik hier staan. Wacht. Oh. Eén moment. Ja. Heb ik dit... Dit heb ik laten zien in de aflevering volgens mij. Oh, ik kan me niet meer herinneren. Nou ja, in ieder geval voor de mensen die het nooit hebben gezien. Zulke dingen maak je dan. Deze boekjes. Nou, dit is een echt boekje, maar ook met een zijkant en alles. Een hardcover. Dus er zit van alles in natuurlijk. Maar dit was een soort boekje voor lezingen en workshops voor op mijn school. Moet je helemaal ontwerpen en presenteren. En de presentatie, dus... alles erop en eraan, dus hoe die je dingetje eruit ziet. Het is niet zo van, hoi, ik ga mijn boek laten zien. Nee, er moet heel wat cools bij, zo'n hele stand. En ja, het is heel wat werk. Ik heb heel veel jeuk aan mijn neus, ik word er gek van. Ik vraag me nog steeds af waarom ik jeuk aan mijn neus heb. Ik word er eigenlijk heel erg gek van. Nou, ja, oké, het zal wel. Dit vind ik wel lekker. Kijk nou, twee douches naast elkaar. Want dan kan je... de riool delen met elkaar. Zo, dat is goedkoop. Ik weet niet waarom ik daaraan denk. Want dat is niet mijn zorgen. Maar oké. Weet je, ik vind het best. Weet je, ik vond deze badkamer zo leuk. Dat ik hem nu een beetje weer naap. Oké. En deze kamer, die heeft ook twee wastafels nodig. En ik weet niet hoe ik dat erin krijg. Ik denk zo. We hebben maar één douche. Dus ja, het is wel... Ja, het is een budgetkamer voor vier personen. Dus je moet het delen met één. Of je moet het gewoon doen met één douche. En het, eigenlijk is dat niet zo gek. Want ik neem aan dat je soms ook niet. Kijk, stel je bent heel erg close met je familie. En je laat elkaar spielemuis zien als je gewoon moet plassen of zo. Of je moet iets doen. Gewoon even naar de wc terwijl iemand aan het douchen of zo. En dat is heel normaal bij jullie in de familie. Dan maakt het niet zoveel uit. Nee, zeker niet. Maar als je dat niet hebt, dan ja. En ik denk niet dat heel veel mensen dat hebben. Dus, stel jij hebt het wel, dan super chill. Of nou ja, misschien is het niet chill, misschien werd het vreselijk. Waar heb ik het over? Weet je, dat vind ik zo gek in deze afleveringen. Ik kom bij onderwerpen. Nee, hoe kom je erbij, Roy? Jeetje. Ben je wel helemaal lekker in je hoofd? Nou, ik voel me best wel gewoon goed. Dankjewel voor het vragen. Oké. Ik wil deze hier weg hebben. Zo, dit is de badkamer. Ik vind hem wel oké. Hij is niet helemaal geweldig. Ik vond deze veel leuker. Ook al is het best wel hetzelfde eigenlijk. Ik heb hier een open deur. Eigenlijk wil ik daar een normale deur hebben. Nou ja, eigenlijk niet. Want anders kan je niet goed bij de wastafels, denk ik. Dus ik laat het zo. Ik wil hier nog wat aan de muur, want ik vind deze muur zo kaal. Er moet gewoon even een paardenkalender hangen. Sowieso. Bij de deur. Hier. Hallo. Ja. Goed zo. Daar worden we altijd helemaal blij van. Paardenkalenders doen altijd goed hier in het hotel. Ik denk dat ik deze twee keer ophang. Of is dat te veel? Dat is echt zoveel. Dan doe ik maar één keer. Ik vind hem eigenlijk heel erg lelijk. Weet je, we hebben iets wat breders nodig. Misschien dit. Misschien is dit wel leuk. Ja, vind ik wel oké.
Weet je, het is niet een perfecte kamer, weet je. Het is niet echt een zo van, wauw, so cool kamer. Dus, weet je wat we doen? We maken even de wereld wat blijer. En we gaan ze zulke, hoe heet dat ding? Een spiegel geven. Want dan geeft het wat meer het gevoel alsof er meer ruimte is in de kamer. Ja. En je kan hele mooie, hele coole OOTD's. Dus outfit of the day. Kan je hier een foto maken voor je Snapchat. En voor je, wat nog meer, voor je Instagram. En wat nog meer, weet ik niet. En ik vind het ook wel leuk dat dit een beetje nu is afgesneden. Dat je niet heel, dat je bijna met je hoofd hier in het toiletpot hangt. Dat kan niet echt. Maar jullie snappen mijn bedoeling wel. Oké, ik wil hier denk ik nog even een leuk tafeltje. Bij het bed. Wat hebben we hier voor tafeltje? Oh, dat is die. Oh, die vind ik best wel leuk eigenlijk. Dan noemen we deze ook hier. Hier tussen proppen. Zo van, ja, die past daar mooi, netjes. Ook dit leuke plantje, die vind ik hartstikke leuk. Zo. Nou, super. We hebben weer een kamer af. Maar ik wil ook nog eventjes dit terrasje maken. Oh ja. Ik zou echt deze kamer boeken. Dat vind ik echt heel leuk. Ik was bijna dit vergeten. Dus moeten we wel eventjes doen. Voor 4 personen moeten we stoelen gaan plaatsen. Dus ik moet een grotere tafel hebben, denk ik. Ik wil wel een glazen tafel. Die vind ik mooi. Ik hou van glazen tafels. Hoe doe ik dat? Ik heb gewoon zo'n 2 blokjes tafel nodig. Ik zou deze kunnen doen en dan pas ik het hout even aan. Dat is wel leuk. Het hout wordt wit. Zo. Oké, dan kunnen ze met z'n allen eromheen zitten. Wat ik niet begrijp aan mezelf, waarom heb ik niet ervoor gekozen dat je uitzicht hebt? En waarom zit bijvoorbeeld deze tafel zo bij je... hoe noem ik dat? Zo bij de muur. Kijk, dit is toch veel leuker zo? We hebben een leuk uitzicht. Ik snap niet waarom ik dat niet had gedaan. Maar oké, dan hebben we het nu gedaan. Zo. Oké, zit alles vast? Ja, alles zit vast. Oké, super. Nou, dus we kunnen ook weer even lekker buiten zitten. Ik dacht eraan om een barbecue neer te zetten. Maar dat lijkt me niet zo slim. Want we hebben een restaurant. En daar moet je het gewoon maar mee doen. Dus bye. Bye, Felicia. Je doet daar maar mee. Misschien is het leuk om zoiets hier te plaatsen. Maar dan vind ik deze echt heel leuk ervoor. Weet je, die kussentjes matchen totaal niet met de kamer. Maar dat is misschien wel leuk. Weet je, gewoon even een touch erbij. Oké, dan kun je hier lekker zitten. Deze heeft dat niet. Maar dat ga ik wel plaatsen. Want die vind ik eigenlijk best wel heel erg leuk. Die banken erbij. Weet je, dan heb je ook wel lekker zo'n loungebank. En weet je, dit is toch... dit is niet overdekt. Dat wist ik niet. Ik denk dat ik dit overdekt wil hebben. Kunnen we doen. Sowieso. Gewoon alles. Dus zo. Even zien. Deze niet. En dan zouden we een dakterras kunnen maken voor deze. Dat gaan we doen. Ja, waarom niet? Weet je, deze kamer is zo groot. Deze krijgen we ook gewoon een balkon. Een enorm balkon. Dus dat wordt enorm groot. We zouden zelfs ook nog hierheen kunnen gaan. Maar dat doe ik dan weer niet. Dat vind ik een beetje too much. Maar ik vind het wel mooier dat gewoon dit... Anders stonden die palen daar zomaar een beetje in de lucht een beetje te zweven. Dat wilden we natuurlijk ook niet. We wilden wel gewoon... mooie eenheid, hè? Mooie eenheid. Wat ik zou kunnen doen... Wordt wel een beetje moeilijker. Is dat ik het dak een stukje ook nog door laat gaan hierheen. Dus dan doen we ook dit hier... En dan gaat het dak erop staan. Dat is wel echt super sick eigenlijk. Oké, we gaan het proberen jongens. Het wordt een uitdaging. Maar een coole uitdaging. En coole uitdagingen zijn altijd leuk. Zo. Hoppa. Oh, oeps. Zo. En dan heb je dat zo. Het is best wel cool eigenlijk. Het is wel heel erg cool. En dan daken doen. Ik vind daken doen heel moeilijk. Jullie hebben het misschien wel eens gezien. Ik denk gewoon deze. En dan hierop plaatsen. Oh, schatverdamme. Ik moet denk ik gewoon eventjes dit hierop plaatsen. Zodat ik erop kan bouwen. Anders laten we het zo. Dat vind ik ook geen eens zo gek. Eigenlijk. Zo. Ja. Oké, dan moeten we hier nog een dakje van maken. Oké, ik wil sowieso deze even verlengen. Want dat moet wel. Hier kan dat niet, though.
Dat doen we wel bij die. Dat vind ik niet zo erg. Wat is dit voor lelijk iets? Komt daar dan opeens? Oké. Dan doen we dit zo gewoon hierin. Dat is niet zo gek hoor. Let maar op. Kijk, dat is niet zo gek. Weet je? Oh, dan moet er wel even wat netter worden gedaan. Zo. Vanaf hier naar hier. En dan zo. Lekker groot. Weet je? Gewoon erin. Zo. Weet je wat? Ik maak hem enorm groot en dan sluit hij daar aan. Ik ben echt een zeikerd. Maar dat wisten jullie al. Dat is niet nieuw voor jullie. Oké, zo. Oh, dat lukt niet. Oh, nou, dan moet het maar bij dit laten. Dan doen we net alsof dat het bijna is gelinkt. Nou, dan moet het maar zo. Ik vind dit dak eigenlijk helemaal niet zo mooi. Oh my god, wat heb ik gedaan? Nee, ik heb allemaal daken weggehaald. Oh, dat was echt even huilen. Dat was echt een moment van helheid. Oh, dat was zo erg. Oh my god. Dat was echt niet normaal erg. Jeetje. Echt een hartverzakking hier. Zo de ju. Non de ju zeg. Gadver, dat was eng. Oké. Ik vind het zo helemaal niet zo erg. Ik laat hierbij. Vind ik helemaal niet zo lelijk. Dus we doen het zo. En weet je, daar heb je een heel cool afdakje. Ik vind het zo cool. Oh my damn. Oké, we gaan nu eens eventjes dit maken. Dit leuke plekje voor deze suite. En dan is dat het einde van de aflevering alweer. Want we zijn alweer echt enorm lang bezig. En dat is heel vaak niet de bedoeling. Of nou ja, voor jullie wel. Want jullie denken van, yeah, lange aflevering, woe! Maar ik zit hier gewoon een beetje zo van, ja, even dit doen, even dat doen. En ja, heel erg leuk. Maar ik wil natuurlijk wel het hotel af hebben, dus we moeten wel doorzetten natuurlijk. Want, oh jongens, ik heb zin in het volgende project. Dat wordt een school. Als jullie dat nog niet wisten. En het wordt cool. Jongens, geloof me maar. Oké, even zien. Wat wil ik hier allemaal hebben? Ik wil hier van die lichtstoelen hebben. En deze kamer is voor 4 personen, dus wat wil ik? 2 lichtstoelen. Nee, grapje. 4. Roy, je bent zo funny. Je bent zo grappig. Hahaha. Ik lag me helemaal dood om jou. Nee, gewoon niet. Het enige nadeel is dat dit zo moet. Het moet letterlijk zo. Ik kan het een klein beetje zo doen. Maar anders kan je er niet langs. Wat ik heel rot vind ervoor. Hier komt de deur, dus deze moet denk ik niet daar staan. Wat ik wel kan doen, is dat ik deze een beetje zo doe. Dat ze naar elkaar liggen. Dat is niet zo gek, toch? Kijk, doen we deze hier in de hoek. En zo. Kijk, dat is wel leuk. Ja. Dat is geen eens zo gek. Dan weet je, dan kijk je een beetje naar elkaar. Dat is leuk. Ja, doen we. Super. Oké, dan plaatsen we er nog eentje hier. Weet je, dat vind ik wel jammer dat je niet met z'n 4 hierbij kan liggen. Dus het moet een beetje gescheiden zijn. Maar stel, je bent hier met 2 koppels. En deze kamer is van 1 koppel. En de andere kamers van een koppel. Weet je, dan heb je toch nog wel een beetje privacy. Dan denk je van, ja, ik ga even bij mijn vriendje of bij mijn vriendinnetje liggen. Vriendje en vriendinnetje. Na, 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 na. Ik weet niet wat dat was, maar het was ergens van. Waar was dat ook weer van? Vrienden en vriendinnetjes. We komen allemaal weer aan. Passie Adriaan. Nee. Waar is dat ook weer van? Vriendjes en vriendinnetjes. We komen allemaal er weer aan. Ik weet echt niet meer waar dat van. Oké, jullie moeten mij helpen ermee. Ik weet het echt niet meer. Jullie moeten mij helpen. Help me alsjeblieft. Ik weet niet meer wat het is. Oké, ik haal dit raam weg. Ik wil hier even een deur plaatsen. En ik wil ook een lampje hebben. Weet je, je hebt wel een lampje nodig. Oké, zo. Een glazen deur. Want dan heb je wel lekker het licht nog. Zo. Super. Ik vind het nu al goed zo. Weet je, het hoeft niet allemaal met poespas. Het hoeft ook niet zo'n coole bank. Weet je, je kan hier liggen. Hallo, dat hebben hun geneens. Super cool, toch? Oké. Oh, ik heb deze kamer, heb ik dat nog helemaal niet gedaan. Nou ja, dan moeten we dat maar de volgende keer gaan doen. We hebben echt, dit vind ik zo mooi geluk nu. Jongens, ik vind het echt super cool. Hopelijk vinden jullie het ook heel erg leuk. Als je het leuk vond, doe dan een duimpje omhoog op deze video. Als jij het leuk vond. Als je het niet leuk vond, dat kan natuurlijk ook. Maar doe dan wel eventjes een duimpje omhoog op deze video. En dan zie ik je hopelijk volgende keer weer op Anders Games met een nieuwe video. Bedankt allemaal voor het kijken. En tot volgende keer hier op Anders Games. Bye bye.